Eerst van Megal Mike. En vandaag zijn we terug met een nieuwe video. Deze video zal wat anders zijn dan normaal. Ik heb trouwens mijn headset zo staan omdat ik gewoon niet ga gamen op dit moment. En gewoon even wat jullie ga vertellen als het ware. Ik ben ook pas net wakker, denk een uurtje of zo, dus het zal een beetje wat lastig worden. Maar ik wil best wel graag deze video maken. Dit is namelijk een wat meer serieuzere video dan ik normaal upload, waar ik loop gek te doen, leuk te doen en weet ik het wat, en lol heb of mensen uitscheld en weet ik het wat. Nee, dit is even anders. Er is namelijk wat gebeurd en daarom wil ik jullie wat er gebeurd is een beetje een boodschap geven als het ware. Voor als het jou overkomt of gaat overkomen. Laat ik maar gewoon gelijk beginnen. Dan heb ik het gehad. Oké, het was vrijdagavond. Vrijdagavond was ik gewoon lekker aan het gamen. Ik kwam net terug van het Pokémon Go spelen volgens mij. Rond 10 was ik terug en toen ging ik gamen en toen heb ik mijn computer aangezet. Niks en al. En mijn computer die valt het om 12 uur 's nachts uit. Dus, want... Wacht, trouwens, ik moet even anders vertellen. Ik was aan het gamen, lekker met mijn vrienden, weet ik wat. En rond 11:30 dacht ik zo van, hey, ik ga denk even mijn computer opnieuw opstarten. Want dat is wel nice. Want dan, anders valt hij soms om 12 uur uit. Want bijna valt om 12 uur uit, dus een bepaald systeempje in mijn computer. En dan moet ik hem even uitzetten en dan kan ik hem weer aanzetten en dan doet hij het weer. Dus dat wou ik doen. Dus ik zet mijn computer uit. Ik zet mijn computer weer aan. Ik haal dat ding eruit. Ik zet mijn computer weer aan. En mijn computer die start op. En gaat op een gegeven moment niet verder dan een zwart beeld. Ik hoor mijn computer ratelen en ik denk van oké. Het zal vast wel iets zijn, ik weet niet wat. Dus ik kijk wat er aan de hand is. Ik probeer een paar keer opnieuw op te starten en dat werd hem niet, dat werkt niet. En ja, ik dus kijken wat het nou is. Het ratelen, het kwam bij mijn harde schijf vandaan. En je harde schijf, mijn harde schijf is een grote 1 terabyte opslagschijf. Waar ik al mijn video's, foto's en al mijn troep bewaar. Ook mijn dingen die ik niet weg wil doen. Het is gewoon een grote opslagschijf waar alles wordt opgeslagen. En die ratelde dus. En ik had even op internet lopen researchen. Dat als jij je computer ratelt, jouw harde schijf, die zeer waarschijnlijk kapot is. En ja, ik dus kijken en ik krijg dat ding niet meer aan te praten. Ik kreeg mijn hele computer niet aan de praat, maar dat was omdat mijn computer blijkbaar niet goed stond goed geïnstalleerd. Maar ik kreeg mijn computer dus niet aan de praat. Door die harde schijf. En ook als ik hem eruit haalde, dan hoorde ik ook geen geratel meer. Dan was het gewoon weg. Dus het lag echt aan dat ding. Het lag niet aan het moederbord, het lag niet aan de wereld. Dus ik kon mijn vader erbij halen, die vertelde wel verstand van. Maar die was momenteel niet thuis. Dus het eerste wat je doet, dat een beetje als kind, om een beetje nieuwsgierig te zijn van ja, zit er nou wat in een harde schijf? En ik dus openmaken en losgroeven en dat ging al best wel moeite. Kreeg ik hem eenmaal open en toen zag ik ja, dat het gewoon normaal uitzag en niks verder aan de hand. Maar blijkbaar is dus je harde schijf openmaken, is hij dus blijkbaar meteen kapot als je dat doet. Dus maak nooit je fucking harde schijf open, want hij is dus blijkbaar meteen kapot. Maar ik had op internet lopen zoeken dat hij na het ratelen al gewoon kapot is. Een harde schijf van mensen die niet weten wat het is. Dit is hem. En hij is dus momenteel nu kapot. Het is een 1 terabyte harde schijf. Waar ik fucking al mijn shit op sla. Alles op sla. Het maakt me echt niet uit, want je slaat er van alles op. Het maakt niet uit. Of ik hem op had gemaakt, hij was denk ik zeer waarschijnlijk kapot. Maar nu valt hij helemaal niet meer te redden, omdat hij in vacuüm zit. En daarom moet hij vastgeschroefd blijven. Omdat hij dan vacuüm blijft. En omdat ik hem open heb gemaakt, zit hij niet meer in vacuüm. En dan om hem weer vacuüm te krijgen is heel lastig. En dat is echt een 5% kans dat ik nog mijn harde schijf terug weet te krijgen. En normaal. Maar ik zie die kans er niet in. Ten eerste zou ik niet eens weten hoe ik moet beginnen. Ten tweede, ja. Het is zo. Mensen denken van, oké, wat stond er dan precies op je harde schijf? Nou, zoals ik al zei, video's, foto's. En allemaal bestanden. Heel veel bestanden. En ik vind dat zo kut. En er staan ook games op. Sure, weet je. Maar dat boeit me echt werkelijk waar helemaal niks.
Waar het mij echt heel erg om gaat, zijn mijn video's en mijn foto's. Zijn foto's op zich kan ik wel weer redelijk terughalen. Er staat ook muziek op, nou, dat kan ik ook wel redelijk terughalen. Maar je moet nagaan dat ik al mijn videomateriaal kwijt ben. En heel veel staat op YouTube, dat weet ik. Maar er staat ook heel veel videomateriaal op dat nog geüpload moest worden voor bepaalde montages of weet ik het wat. Er staan zelfs video's op van fucking 4 jaar geleden die ik ooit gemaakt heb, nooit geüpload. Toen was ik ben gewoon, maar ik was er niet eens. Dat soort video's staan erop. En die ben ik nu kwijt. Het is gisteren gebeurd. Dus ik was er gisteren helemaal kapot van. Of tenminste, het is eergisteren gebeurd, maar gisteren wist ik pas echt dat hij echt kapot was. En ik was er helemaal kapot van, helemaal gesloopt. En gewoon echt verdrietig, want ik begon echt om shit kwijt. Ik heb nu zeg maar nog het gevoel alsof het er nog is. Maar gisteren realiseerde ik me echt gewoon van, het is weg. Het is er niet en het komt nooit meer terug. Toch ben ik blij dat het brein het grotendeel kan herinneren. En dat ik gewoon al die momenten die al die video's staan, dat ik die nog wel gewoon redelijk in mijn achterhoofd heb. Maar het is natuurlijk niet chill om die video's, zeg maar. Ja, ze zijn nu weg. En komen nooit meer terug. En zeer waarschijnlijk kan ik ze nooit meer terughalen. Het is trouwens wel zo, het enigste wat ik nog terug wist te halen, en dat stond gelukkig niet op mijn harde schijf, want ik sla blijkbaar alles op mijn harde schijf. Maar ik wist nog blijkbaar wel mijn Minecraft Survival wereld terug te halen en wat andere dingen dat op mijn C-schijf stonden. Want die stond blijkbaar op mijn C, dus daar was ik wel blij mee dat ik niet weer opnieuw moest beginnen met een bepaalde survival. Maar ik gooi liever mijn survival weg dan fucking al die bestanden. Ik koop fucking liever een hele nieuwe computer dan al die bestanden kwijtraken. Dan ben ik serieus. En ik ben het nu kwijt. En ik vind het zo kut. Ik ben zo fucking kut. Je moet nagaan dat ik gewoon iets meer heb verloren dat ik eigenlijk nooit had willen verliezen. Dat is gewoon echt heel kut. Voor mensen boeit het misschien niet zoveel dat je zeg maar video's en foto's kwijtraakt. Maar je moet misschien nagaan dat je hele iPhone alles weg is. Of je weet ik veel wat je mobiel hebt. Dan moet je nagaan dat al je foto's, al je video's die je ooit gemaakt hebt op je mobiel, nu gone zijn. Je herinneringen blijven in je achterhoofd, maar je weet dat je het niet meer hebt. Dat is kutte. Dat is echt fucked up. Mijn boodschap ook aan deze video is: geniet van de dingen die je op dit moment nog hebt. Het is niet zo erg als een dier verliest dit, maar het is wel iets dierbaars van mijzelf. En dat vind ik kut. Dat is echt ook kut. Maak daarom dus altijd een backup van je shit. Van je foto's of video's. Vraag aan je vader of aan je moeder. Of ik denk dat tenminste je vader het meest verstand van heeft. Of jouw foto's ergens kunnen opgeslagen worden. Waar het veilig staat en altijd zal blijven bestaan. Want het doet echt je hartje goed. Als je computer crasht en jij weet dat deels van je computer gewoon nog geen veiligheid is. Bij mij is nu gewoon letterlijk alles weg. En ik kan je zeggen dat er echt heel veel op stond. Heel veel oude video's en nieuwe video's. Ja. Ik ga er niks meer over zeggen. Geniet van de dingen die je op dit moment nog hebt. Geniet die het er nog is. En ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Het maakt me niet uit als je deze video liked of disliked. Het gaat me er even om dat jullie moeten weten. Dat er dingen zijn die je hebt en dingen zijn die je niet hebt. En wees zuinig met alles wat je hebt. Want als het een keer kapot gaat of het is er een keer niet meer, dan ben je het kwijt. En zeer waarschijnlijk voor altijd. Bedankt voor het kijken. Ik zie jullie later.